In de vorige aflevering van de Battle of Africa. Keihard rauw avontuur in de heuvels van het Koninkrijk Eswatini. Het is dat ik weet dat ik in Afrika ben, maar als ik nu naar buiten kijk lijkt het net Noorwegen. De fysieke gesteldheid van de finalisten werd even flink op de proef gesteld. Mountainbiken, hiken en tot slot een strijdlustig gevecht in de waterarena. Het USC won deze battle met vlag en wimpel. 4 punten zijn binnen. Daarmee staan ze op een gedeelde derde plaats met Minerva. Vindicat gaat aan kop en DSC staat met 1 punt achterstand op de tweede plaats. Nieuwe battle, nieuwe kansen. Wie gaat er met de winst vandoor? 3 landen, 4 verenigingen, 1 winnaar. In 1 week tijd nemen deze strijders tegen elkaar op voor de felbegeerde prijs. De eer om jezelf het listigste koor van Nederland te noemen. Welkom bij Battle of Africa. Como entrar er Mozambique. Welkom in Mozambique. We gaan naar het laatste land van de Battle of Africa. We laten Swaziland achter ons liggen. Hier gaan de laatste 2 battles plaatsvinden en de finale. We moeten snel naar de padprotocol. Niks vermoedend en zonder enig idee wat ons deze avond nog te wachten staat, rijden we door naar de kust. Kort mini verhaaltje. 2 uur geleden heeft het hotel waar we geboekt hebben afgezegd. Ja. Maar producer Pien heeft binnen een uur een nieuwe villa geregeld. En we gaan morgen verhaal halen bij die andere. Ja, dat kan je toch niet maken, man. Wij wilden niet dat we na 7 uur nog gingen inchecken. We hebben 4 uur vastgestaan aan de grens. Kom op, man. Goede vervanging? Zeker. Perfect. Top. Mooi. Zo, ook lekker keukentje hoor. Gelukkig, een goede vervanging dus. We kruipen snel ons bed in, morgen de 4e battle. Het is nog vroeg, de zon komt net op, maar de deelnemers zijn klaar voor de volgende battle. Ze hebben nog geen idee wat deze gaat inhouden. Ik heb werkelijk geen idee wat we gaan doen. Ik denk vissen misschien wel. Dat is toch mooi, man. Ik geniet van het uitzicht en lekker vissen. Zijn jullie klaar voor? Ik hoop dat de spiertjes goed in de olie zitten. We gaan zo meteen op het strand een trailrun doen van 20 kilometer. Hey jongens, we gaan een Ocean Safari doen. Een Ocean Safari. We gaan het water op. In deze tijd van het jaar is het mogelijk om bultrugwalvissen te spotten. Hopelijk zien we er een paar. In deze activiteit zit nog geen strijdelement. Iedereen kan even chillen en zich mentaal voorbereiden op de battle later vandaag. Wow! Oh! Oh my god! Een moeder met waarschijnlijk 2 kalfjes. De kalfjes die imiteren mama. Dus je ziet af en toe een grote vin rechtop staan, klapperend op het water en dan een heel klein vinnetje. Die probeert het ook. Trippie zit er weer op. We gaan door de branding heen. Daarom even zwemvest aan. We hebben veel gespot. Het was een groot succes. Oké, dankjewel. Na de Ocean Safari een zwaar en vet ontbijt. De proef die gaat volgen kun je beter niet op een lege maag starten. Het is tijd om te gaan loeien. Het is tijd voor de Boost Balance. Jullie hebben 100 minuten de tijd om je balans en leven te bewaren. De Gotcha Backers die bestellen voor jullie drankjes, happen en peuken die ik zal serveren. Degene die het lang staat en degene die het hardst loeit, die verdient de meeste punten. Degene met de meeste punten, die wint. Succes jongens! Nog even alle spelregels op een rijtje. Alle teams gaan met z'n tweeën op 2 bierkratten staan. USC staat op 3 kratten, want zij hebben de Waterslide Instagram Challenge verloren. De verenigingen kunnen vanaf het thuisfront drankjes en happen bestellen voor hun teams. En via een livestream kunnen de deelnemers in contact staan met de Gotcha Backers. Elke minuut die de teams op de kratten staan is 1 punt waard. Met het drinken van een biertje verdien je 4 punten, een cocktail is 8 punten waard en eten is wegzetten en pizzapunt min 2 punten. Het team met de meeste punten wint de Boost Balance. De Gotcha Backers bestellen er vanaf minuut 1 op los. Cheers. Cheers. Lieve vrienden en vriendinnetjes, het is vandaag 2 oktober.
En dan ben je in principe niet meer sober, maar wij zijn dus wel nog sober. We hebben lege handen, we hebben drank nodig, want anders gaan we dit spel niet winnen. Dus help! Cocktails! Cocktails voor die dames! Maar er kan er echt meer bij inderdaad. Kom op jongens, kom op. Dit gaat lekker! De bestellingen blijven binnenstromen, de teams kunnen er bijna niet tegenop loeien. De dames van Minerva denken daar een list op te hebben bedacht. Nee, ik zag het! Even voor de duidelijkheid, de meiden proberen hier 2 van hun biertjes leeg te gieten. Dat is vals spelen natuurlijk. En daar mogen ze wel even op worden gewezen. Mensen gaan naar de wc in de tussentijd. Dat is een goed recht natuurlijk. Deze man, ik voel nu al mijn benen niet meer. Ik heb al last in de wc, hè? Jongens, nog een half uur! Met nog een half uur op de klok schakelen de teams een tandje bij. 8 punten in 1 keer, klaar! We zijn er bijna doorheen. Stem door. Stemmen? Nee, bestellen. Maar na al die biertjes en cocktails beginnen de kandidaten hem volgens mij aardig te voelen. Ik moet echt super nodig plassen, maar dat is zonde van mijn tijd. Ik ga het gewoon niet. Kom op. Misschien laat ik het zo meteen lopen, maar... Je kunt nu met dansen bonuspunten verdienen. Oh, bonuspunten! 1000 bier later, competitieve teams die elkaar op listige wijze probeerden in te halen. Oneenigheid, maar de notaris heeft alles goed bijgehouden. Tijd om de winnaar bekend te maken. We mogen er... Tijd was op! Nee, we gingen nu afsluiten. We gingen nu afsluiten. Ja, hey! Oké. Oké, nou, er is een winnaar uitgekomen. Vindicat heeft gewonnen. Die hebben in het laatste kwartier een inhaalsprint ingezet. Met succes. Ja, zeker gewonnen. Ja. Het was een close call. Utrecht deed ook zeer goed. Het was een close call, maar Bas, laten we eerlijk zijn. Het was een makkelijk. Wij kregen van ons huis 10 bier. Terwijl er al 8 bier stond. Ja, daar valt niet tegen op te drinken, zeg maar. En toen wilden we het gaan spelen. Nee, ja, toen wilden we 1 biertje weggooien. Rozig en wel, de avond is nog jong. De Boost Balance is allemaal mogelijk gemaakt door de Gotcha-backers. Een videodankwoord aan het thuisfront. En we draaien! Heel goed gedaan! Wel bedankt voor alle biertjes. Oké, jongens, bedankt voor alle tikkies. En nou, ze hebben genoten zoals je ziet. Ja, ze hebben echt genoten. Morgen gaan ze door naar Maputo. Hiermee sluiten we Pontadura af. De Boost Balance. Tot zover. Tot in Maputo. Volgende keer in de Battle of Africa. De kandidaten maken vaart naar Maputo, de hoofdstad van Mozambique en de eindbestemming van deze wedstrijd. Gids Hendy geeft zijn geschiedenisles over het land, waarna ze vervolgens hun nieuw verworven kennis op de proef stellen in het pubquiz. Uiteraard met bier. Vraag 1. Hoeveel inwoners tellen Maputo en Mozambique? Welk team gaat er voor die 9,5? Je ziet het in de volgende aflevering. Ja, ik ben niet aan het slapen. Ik moet wel goed aan het opletten.